Vader, ik verhoog uw naam. Want u bent de Alpha en de Omega. Vader, ik bedank u, Heer. In de naam van Jezus Christus. Dat vandaag, Heer. Dat vandaag, Heer. Uw woord gaf, Heer. Vader, ik vraag u, Heer. Inspireer ons. Help ons, Heer. Door middel van uw Heilige Geest. Zodat uw woord tot iedere persoon gegeven kan worden. In Jezus' naam. Amen. Amen. Gloria a Dios. Glorie tot de Heer. Romana, Broeders en Dios zusters, bendiga. God zegen jullie rijkelijk. Laten we het woord gaan openen. De Juan 3. In Johannes 3. Si você não botou Bijbel, als jullie het woord hebben, laten we het gaan open doen. De Juan 3. Johannes 3. Versículo 14 até 17. Vers 14 tot en met 17. Amen. Gloria a Cristo Jesus. Amen. Glorie tot de Heer Jezus Christus. Juan 3, versículo 14 até 17. Johannes 3, vers 14 tot en met 17. Palavra de Deus me ensina aqui. Het woord zegt. Maneira Moses aisa e colebra de bronze riba staca den deserto, assim também mestral se yu de rende. Pa turco pone na confiança den je, hanha e vida interno kuta den je. Pa sombra Deus estima mundo assim tanto, que ela dona su único yu. Pa tur es não pone confiança den je, no vai perder, mas pa hanha vida interno. Deus não amanda suyo de mundo para condenar mundo, mas para salvar mundo para meio de je. Amen, halleluja. Amen, glorie Christus Jesus. Glorie tot de Heer. Dat was Johannes 3, vers 14 tot en met 17. Amen. Amen. Nós acabamos de rezar. We hebben net gelezen. Que Deus amanda su único Juri be mundo aqui. God stuurde zijn enige zoon naar de wereld. Zodat u redden mocht ontvangen. Versículo 14 diz algo tremendo. Vers 14 zegt iets geweldigs. Het pensa que ora Mozes é colebra de bronze. Het zegt toen Mozes de slang omhoog hield. Riba uma estaca in deserto. In een woestijn. Ele pensa claramente dat tu rende com fica na bista riba che. Zo moet ook ik de mensen zo omhoog heffen. Wanneer iedereen omhoog heft, iedereen krijgt een genezing. Ze krijgen een bevrijding. Maar wij hebben een redding nodig. Om redding te ontvangen, moeten we onze ogen richten op Jezus Christus. Het is belangrijk om onze aanzicht te houden op Jezus Christus. Als we blijven gefocust op Jezus Christus, want het blijft zeggen, voor allen die hun geloof vertrouwen in hem stellen, het eeuwige leven ontvangen. Om redding te ontvangen, om onze redding te behouden, we moeten leren vertrouwen op Jezus Christus. Niet alleen wat je ogen ziet, maar wat we nog niet zien. Maar broeders, als we onze vertrouwen gaan leggen in Jezus Christus, en weten dat God zijn enige zoon heeft gestuurd. Broeders, redding is gekomen in uw huis. Redding is tot u gekomen. Maar u moet weten hoe u uw redding moet behouden. Laat uw redding niet gaan. Maar houd hem vast. Het blijft zeggen, God geeft zijn zoon niet naar de wereld gestuurd om de wereld te oordelen, maar om de wereld te redden door middel van hem. Broeders, we moeten de Heer bedanken. We moeten de Heer bedanken. Want hij stuurde zijn zoon voor ons. Om redding te ontvangen in zijn zoon. Het is belangrijk, broeders,
Dat we moeten weten. Onde nós está parado diante de Cristo Jesus. Waar staan we voor de aangezicht van Jezus? Pero como a bota parado diante de Cristo Jesus? Hoe staat u voor de aangezicht van Bota Jezus? klaar para receber a salvação de bebida. Bent u klaar om de redding te ontvangen in Of uw bota leven? que certo costa ainda voor de bebida. Of moet je bepaalde dingen weghalen uit uw leven? Wel conselho me pode dar. Eén advies kan ik geven. Que está todo costo das trobando pode receber a salvação de Cristo Jesus. Haal alles weg dat u tegenhoudt om die redding te ontvangen in Jezus Não laga Christus. nada trobando pode receber salvação de Cristo Laat Jesus. niets u tegenhouden om de redding te ontvangen in Jezus Christus. Pastor, boa salvação mesmo está hope importante com gente. Want uw redding moet belangrijker zijn dan een mens. Gente não pode salvar. Want de mens kan u niet redden. Mas a palavra de Deus pode mostrar para ele a salvação. Maar het woord laat je, die bewijst je hoe je naar de redding kan komen. Amen. Amen. Ela pensa. Het zegt. En não amanda se yuri be mundo aqui. Hij stuurde zijn zoon niet naar deze wereld. Para condenar. Om u te veroordelen. Maar traz salvação na abo. Maar om redding te brengen tot se u. você tem liberação. Heb je bevrijding nodig. E liberação lo chega na abo. Die bevrijding zal tot u se komen. você tem sanação. Heb je genezing. Sanação lo chega na abo. Genezing zal tot u se komen. você tem restauração. Heb je herstelling nodig. Restauração lo chega na abo. Herstelling zal tot u Pero komen. abo tem que buscar de palavra de Deus. Maar u moet gaan zoeken in het woord. Como manter a salvação de Cristo Jesus. Hoe behoud ik mijn redding in Jezus Christus? Ele pode dar conselho. De mens kan je advies Pero geven. ele não pode dar salvação. Maar de mens kan je geen redding geven. Ele pode dar opinião. De mens kan je een opinie geven. Pero a salvação depende de Cristo Jesus. Maar redding komt vanuit Jezus Christus. Ele disse claramente. Hij zei. Ele manda seu único eu. Hij stuurde zijn enige zoon. Para mim por abo. Zodat ik en u. Por confiança. In hem kan Para vertrouwen. nós poder na salvação. Zodat we tot die redding mag komen. A homem te ponta me mes. Ik vraag mezelf. Como abo te parar de palavra de Deus? Hoe staat u in het woord van God? Bota klaar para receber salvação. Bent u klaar om die redding te De ontvangen bebida. in uw leven? Vamos lá como rato. Laten we gaan kijken. Den Efesios. In de boeken van Efesiën. Efesios 2. Efesiën 2. Versículo 8. Vers 8. Glória a Cristo Jesus. Glorie tot de Heer Jezus Christus. Efesios 2, versículo 8. Efesios 2, vers 8. Palavra de Deus me diz aqui. Het woord zegt. Para sobre vós está salvador de graça de Deus. Para meio de fé em Cristo. Amém? Me vou repetir. Ik herhaal het nogmaals. Para sobre vós está salvador de graça de Deus. Para meio de fé em Cristo. Então vós não arranha salvação a base de vosso mesmo esforço, mas regalo de Deus. Receba. Amen. Het zei in Efesië 2 vers 8. Door uw geloof in hem bent u gered. En dat komt door zijn genade. Dat is niet uw eigen verdienste, maar een geschenk van God. Romanen. Broeders. Nós nós é graça de Deus. Wij hebben de genade van de Heer ontvangen. E por meio de graça de Deus. En door middel van deze genade. Salvação chega na nós. Redding is tot ons gekomen. Pastor, nós acabamos de Juan 3. Want we hebben net in Johannes 3. Que Cristo é o Deus, mano, o único Yuri do mundo aqui, God mano. stuurde zijn enige zoon op deze wereld. Por meio de graça. Door middel van zijn genade. Que tem para nós. Die hij voor ons heeft. Então, nós não arranha salvação a base do nosso força. We hebben de redding niet gekregen door onze eigen inspanningen. Pero também de Cristo Deus estima o mundo assim tanto. Maar omdat God zoveel van deze wereld hield. E também está claramente. En hij claramente. En hij zegt. Então, você não arranha salvação a base do nosso força, mas regalo de Deus está. U hebt de redding niet gekregen door uw eigen inspanning, maar het is een gift van God. Então, regalo de Deus está. Het is een gift van God. Mas Deus não dá regalo. God gaf u een gift. Se Deus não dá regalo, als God u dit gift heeft gegeven, gegeven, salvação, dat hij de redding is. regalo wat moet u met deze gift doen? Botelo banda. Zet hem aan de kant. Hasi maneira não a receber. Doe als het
Als u het niet hebt ontvangen, of moet mantener. of je houdt hem vast. Se você moet mantener essa salvação aqui, Als je zegt je houdt deze redding vast, laat ons com a palavra de Deus in de prática. laten we dan het woord in praktijk brengen. Laat ons palavra de Deus mais sério de nos vida. Laten we het woord meer serieus gaan nemen in onze leven. Cristo Jesus está cerca de chegar. Jezus Christus' komst is nabij. Não tá tarde la tarda. Hij is niet te laat, Pero tá paciência tem. maar hij heeft alle geduld, Tá pa ami e abo. zodat ik en u Por compreender. kan gaan begrijpen Com essa salvação tem ainda. dat de redding nog steeds staat, Com assim nos por garé. zodat we hem kunnen vastpakken. Romano, nós temos regalo We de hebben Deus. een gift ontvangen van de Heer. Want assim assim é regalo de chega na Het nós. is niet zomaar dat een gift tot Para ons nós komt. é regalo aqui. Om deze gift te ontvangen, Nós temos que compreender. moeten we gaan leren Quem begrijpen tá Cristo Jesus? wie Jezus Christus Para is. que ele subiu cruz e calvário? Waarom ging hij op het kruis van Para que Golgotha? Deus mandou para nós? Waarom stuurde God hem voor Se ons? Deus manda Cristo Jesus para Als nós, God hem voor ons heeft para gestuurd morrer na cruz e om calvário, op het kruis van Golgotha te tá para sterven, sobre las temabo. het is omdat God zoveel van je Que hield. hubo vida, Ondanks dat uw não leven tá já que para aya, niet helemaal in orde pero is. Roman, Maar broeders, Deus zusters, temabo. God houdt van u. Cristo Jesus temabo. Jezus Christus houdt van u. Espírito Santo que guiabo. De Heilige Geest wil u gaan leiden. Com algo me que pensamoso, Met dit wil ik zeggen, cuerpo salvação tere duro. pak uw redder en houd hem stevig De vast. nome de Cristo In de Jesus. naam van Jezus Christus. Pastor Badiko, Waarom? dan kom je die Echonan. Laten we in de boeken van Handelingen gaan. Echonan 4, versículo Handelingen 12. 4, vers 12. Handelingen 4, versículo 12. Amém. Glória a Cristo Jesus. Handelingen 4, vers 12. Vamos aqui de bisa. Handelingen 4, versículo 12 de bisa. Handelingen Desde sopo por hanha salvação. Riba mundo não tem nenhum outro nome do nana gente que por salva nós. Amen. Zie je. Het woord zegt in Handeling 4 vers 12, er is bij niemand anders redding te vinden. Hij is de enige door wie de mensen gered kunnen worden. Amen. Amen. Desde sopo por hanha salvação. In hem alleen kan je redding vinden. Você não entende? Jullie hebben mij niet Você gehoord. não compreende? Jullie hebben mij niet begrepen. Desde sopo por hanha salvação. In hem alleen kan je redding vinden. Riba mundo Op deze wereld, of riba mundo aqui. of op deze wereld hier, Não tem nenhum outro nome do nana gente que por salva nós. er is bij niemand anders een andere naam die ons kan redden. Ruma you en riba mundo que não por salvar. Niemand op deze wereld kan u redden. Desde sopo por hanha salvação. Alleen in God kan u dat vinden. Se você quer salvação, Wilt u redding? reconhecer o Messias Cristo Jesus. Herken uzelf bij Jezus Christus. Doble por dia, toda noite vai ser com o Senhor. Buig uw knieën iedere avond en kom tot de Heer. Desde sopo por hanha salvação. Alleen in Hem kan u uw redding Niet te bolen vinden. esse babo. Ik lees het nogmaals. Desde sopo por hanha In salvação. Hem alleen is redding te vinden. Riba mundo não tem outro nome do nana Er is gente geen andere naam gegeven aan mensen que por salva nós. die ons kan redden. You en riba mundo que não por salva nós. Geen enkel mens op deze wereld kan ons redden. Nenhum soorte de geloof não por salva nós. Geen enkele geloof kan ons redden. Rumanata riba mundo que não por salva Niets nós. op deze wereld kan ons Nenhum redden. gebouw não por salva nós. Geen enkel gebouw kan ons redden. Somente de Cristo Jesus por salva Het is nós. alleen Jezus Christus die ons kan redden. Como por salva o mês? Hoe kan je jezelf redden? Door de absence de Cristo Jesus como o único salvador. Om Jezus aan te nemen als je enige redder. Ora como a absence de Cristo Jesus o único salvador. Als je Jezus aanneemt als je enige redder. Ruba bonobro do wordos que vem de book de vida aí Je arriba. naam zal geschreven worden in de boek des levens. Se você wordo salvar. Wil je gered worden? As we de Cristo como o salvador. Neem Jezus aan als je enige redder. Se você wordo salvar. Wil je gered worden? Ruba kita tur cosco do de Deus vem de bobida. Haal alles weg die
die niet van God is uit uw leven. Se porque wordt salvar. Wil je gered worden? Of porque ganha salvação de Of je wil bobeda. redding ontvangen in uw leven. Ruma nota muito lata ainda. Het is nog niet te laat. Tudo qual com nota boa de bobida. Alles dat niet goed is in uw leven. Tudo qual com nota quadra com bobida. Alles dat niet gepaard gaat in uw Ruma leven. tu com nota cuminimo de bobida. Die niet tot uw beschikking is. Ruma na in kita uw na leven. completamente de bobida. Haal ze allemaal weg uit uw leven. Mas ele salvação podreda de bobida. Zodat redding kan komen in uw Cristo leven. é só subineta hope cerca. Jezus' komst is nabij. Romanos Cristo subineta hope cerca. Komst is heel dichterbij. Tendem é só para a salvação. Alleen in hem kan je redding Como vinden. essa boa confiança de Cristo Jesus. Begin je vertrouwen te leggen in Jezus Não larga a Christus. opinião de gente Laat de opinie van mensen que está apartado com a salvação de nosso Senhor. weghalen van de redding van onze Não larga a Heer. criticação de outro gente Laat kritiek van anderen que está com a salvação de nosso Senhor. u weghalen van de redding van onze Heer. Não larga o gente que bravo foi por salvação de nosso Senhor. Laat niemand u afbreken van uw redding in de Heer. Pastor, nota tu rede também de nome de Cristo Jesus. Het is niet iedereen die komt in de naam van Jezus Christus. Hope está usando o nome de Cristo Jesus. Velen gebruiken de naam van Jezus Christus Para que estamos com a salvação que Deus tem para abo. u weg te halen van de redding dat God voor u heeft. Para que estamos com a luz que Deus está brilhando em boca caminda. U weg te halen van het licht die schijnt op uw pad. Para que estamos contentes continuamente com a palavra de Om Deus. u weg te halen van het woord van God. Não é gente que estamos com a salvação de Cristo Laat Jesus. niemand u weghalen van de redding die van Jezus Se is. está algo para reconhecer, ou que reconhecer que é Cristo Jesus. Als het vandaag is dat u wil kennen wie Jezus Christus is, Escutando-me bom. luister even goed. Entendendo-me bom. Hoor mij even. Ora como também casamento. Wanneer je naar een trouwerij gaat, Quando também conta je vestido. gaat toch niet zomaar. Ora como também salo caminda. Als je ergens naartoe gaat, Quando viste momento que bonita je to. kleed jezelf een beetje mooi aan. Ora que salvação também foi de reino e arriba. Wanneer de redding komt van daarboven, Que abo te quase. wat moet u dan doen? Kita é pai sushi não foi de bokurpa. Haal dan de vuile kleding van uw lichaam Kita weg. tudo é costa com nota por uma bokurpa. Dan haalt u alles dat niet goed is vanuit Viste van uw lichaam. armadura, viste nótico de espiritual. En kleed u met het geestelijke wapen Como aan. isso mesmo pai é net na bokurpa. Begint u mooie kleden aan te Pastor Cristo trekken. Jesus menino hope cerca. Jezus Christus' komst is Com nabij. outra palavra me que me saldo Met bom. andere woord wil ik u Numa zeggen, tudo qual como tapira. broeders, alles wat u ziet, Com nota quadra de bobida. niet gepaard gaat in uw Als we leven, nos trobando de representando o momento de Cristo of dat Jesus. u tegenhoudt om uzelf te vertegenwoordigen voor de aangezicht van Jezus Christus, Hotel banda. leg hem aan de E kant. nota comunibo. Het is niet in Boa de salvação do belangstelling. hope é importante. Uw redden is belangrijker. Para você perder a costa em Om vano. het kwijt te raken voor onnodige dingen. Nós acaba de We dizer. hebben het net Quando gelezen. bem Jesus por a salvação. Alleen in Jezus Christus kan je Dat de redden Cristo ontvangen. Jesus soube por a salvação. Alleen in Jezus Christus kan je Gente redden não por ontvangen. De salvado. mens kan je niet Pero redden. Cristo Jesus por salvado. Alleen Jezus kan je redden. Vamos passar de luta, vamos passar de prova. Je kan strijden en beproevingen heen Vamos gaan. passar de hope e coisa dificultado. Je kan in vervelende Oh, dingen Robosaka, meemaken. Romana briga para a salvação. Vecht voor uw redding. Manter para a Houd salvação. uw redding vast. Romana briga duro para a Vecht salvação. hard voor uw Pastor, redding. depois de salvação Want aqui, na deze redding, não tem outra salvação. er is geen andere Romana tem redding. duro na Houd salvação. vast aan uw redding. Pastor, hope é Want importante. het is belangrijk Vamos abrir Cristo de bebida. dat je Jezus aanneemt in De uw hope é leven. Het importante. is belangrijk Quando vai sério que é a palavra de dat Deus. je het woord serieus aanneemt. Amém? Amen. Você tem sim. Zijn we er? Você tem sim, povo de Zijn we er, Deus. volk van God? Aleluia. Halleluja. Para receber salvação, Om redding te ontvangen, você tem que começar a obedecer a palavra de moet Deus. je gehoorzaam aan het woord geven. Salvação da para tu De render. redding is voor ieder persoon. Pero da abo tem que manter a salvação. Maar u moet uw redding vasthouden. Door de querer de Cristo Jesus. Door te geloven in Jezus Christus. Salvação da para tu De render. redding is voor ieder persoon. Pero da abo de que manter a
por salvación en Cristo Jesús. Maar u moet uw redding vasthouden Door in de Jezus Christus. confiar Om te vertrouwen que querer en geloven e botar boa fé en uw geloof zetten na palavra de Deus. in het woord van God. Que hope é Dat importante. belangrijk is. Sen não pode salvar. Het geld kan je niet redden. Material não pode salvar. Materiële spullen kan je niet redden. Casa não pode salvar. Huis kan je niet redden. Auto não pode salvar. Een auto kan je niet redden. Nada não pode salvar. Niets kan je redden op deze wereld. Pero Deus sim pode salvar. Het is God die je alleen kan redden. Deus sim salvar. Het is God die je alleen kan Juan redden. 3:16 te pensar. Johannes 3:16 Que ele torna zegt. seu único eu. Hij stuurde zijn enige zoon. Para Abraham. Voor u. Para Abraham. Voor u. Especialmente para Abraham. Speciaal voor u. Não para hoe que de hunger com boa Het is salvação. niet om te spelen met uw redding. Mas para o ranha boa salvação. Maar om uw redding te Door die ontvangen. boa boa confiança de Door Cristo Jesus. vertrouwen te leggen in Jezus Não para Christus. Abu vai perder. Het is niet dat u verloren Deus não gaat. quer para Abu vai perder. God wil niet dat u verloren Ora gaat. que ele subiu cruz e calvário, Toen het ei. kruis opging, Ela se especial para Abu. heeft hij het speciaal voor u Ela se gedaan. especial para Hij mim. heeft het speciaal voor mij Ela vai ser gedaan. especial para mim Voor casar. mijn vrouw gedaan. Ela é especial para meu hogar. Voor uw huis gedaan. Romana para os todos por receber a salvação. Zodat wij allemaal deze redding Stop de mogen hunger com ontvangen. boa salvação. Genoeg met spelen met uw redding. Boa salvação é muito importante, Uw Romana. redding is belangrijk. Não laga nada que brabo foi boa Laat salvação. niets u breken van uw Não redding. laga nada que tabo foi boa Laat niets salvação. u weghalen van uw De redding. Jesus boa a salvação. In hem alleen kan uw redding Não tem vinden. nada nesse mundo que possa Er salvar. is niets in deze wereld dat u kan De redden. Cristo Jesus solamente boa a salvação. Alleen in Jezus kan u redding Que ontvangen. hope é importante, Romana. Het is belangrijk Que nos broeder, mantenha nos geloof in Cristo dat Jesus. we onze geloof vasthouden in Jezus Christus. Pastor, de 1 Coríntios no dia 5. Want in de boeken van 1 Corinthians 15, 1 Coríntios no dia 5. het boeken van 1 Corinthians 15, Versículo 2 te bisa. vers 2 zegt. E para meio de boa notícia, e vosso mesmo arranha salvação. Basta que você tenha duro na mensagem, maneira a mim a predicar na vosso. Se nota em vano vosso abini na fé. Het 2 en 3, hier hebben we het bij 3. Het belangrijkste van het goede nieuws dat ik heb ontvangen en u hebt doorgegeven is dit. Christus is voor onze zonde gestorven zoals voorgezegd is in de boeken. Amen. Amen. E para meio de boa notícia. Door middel van het goede nieuws. Que de boa notícia? Wat is het goede nieuws? Que de boa notícia? Wat is het goede nieuws? Roma é notícia que podia dar a boa. Het nieuws wat tot u kan Então komen. como Deus sobre cruz e calvário morreu para a boa. Dat God het kruis opging om É te sterven boa voor u. notícia tá. Het goede nieuws Que de is awe. dat tot de dag van Que vandaag de homem e mulher. dat er mannen en vrouwen zijn Que tá tratando. die Que tá tratando. die zijn bezig, Que tá predicando o evangelho de Deus da abo. die prediken het evangelie tot u. E mensagem tá. De boodschap is Que cada mulher é homem. dat iedere man en vrouw, Romana homem e mulher. mannen en vrouwen, Começa a predicar o evangelho de Cristo Jesus. die moeten het evangelie van Jezus Christus E prediken. também claramente. Die zegt, E para meio de boa notícia. door het goede nieuws E vossa anha e salvação. hebben jullie redding E ontvangen. boa notícia de Jesus solamente. Het goede nieuws komt alleen Ora que homem que mulher predicar o evangelho de Cristo Jesus. wanneer de man en vrouw predikt het evangelie van Jezus Christus. Pero basta que homem que mulher tenha duro na palavra de Deus. Zolang de man en vrouw vasthoudt aan het woord van God. Die komen te besta basta na ter duro na Waarom palavra de zeg ik Deus. zolang ze vasthoudt? Die komen te besta homem que mulher ter Waarom duro na zeg palavra ik de Deus. de man en de vrouw? Pastor, homem que mulher Omdat de man en não vrouw die wel de sim a palavra de ze Deus. kunnen het woord Não die bestuderen. wel de ter duro na palavra de Ze Deus. kunnen het woord vasthouden. Pero não tá lube daqui que a palavra de Deus está Maar bisa vaak vergeten ze wat het woord Não tá zegt. lube daqui que a significação de palavra Ze de Deus. vergeten de betekenis van het woord. Não tá lube daqui que o título
título de palavra de Deus. Vergeten wat het thema is van het woord. E ora para predicar a palavra de Deus. Wanneer je het woord predikt, Nanta se ele riba na mes. dan doen het op hun eigen. Não conforme de Espírito Santo de Niet Deus. volgens de Heilige Geest van God. Mi pueblo vai perder. Mijn volk gaat verloren. Mi pueblo não receber a salvação. Mijn volk ontvangt de redding Tapa niet. médio de conhecimento que o wordo perder. Door middel van de kennis die verloren is gegaan. Pastor Badicom. Waarom zeg É ik obra dit? que moeda que tem duro na palavra de Man en Deus. vrouw houdt niet vast aan het woord. Dicom. Waarom? Pastor Badicom. Waarom? Pastor Hope B. Want vaak Romana ban sério. laten we het serieus Laga gaan. nos cuete de duro na palavra de Deus. Laten we het vasthouden aan het woord. Laga nos começar a predicar o evangelho to duro que Laten we tem. het evangelie gaan prediken. Laga nos começar a buscar Deus sinceramente. Laten we God serieus gaan zoeken. Laga nos começar a bater duro na Cristo Jesus. Laten we vast gaan houden aan Jezus Não está Christus. passando de coronavírus. Het is niet omdat dat buiten Nós corona estamos buscando is. Deus agora aqui. Zoeken we God alleen Alguém niet. com o coronavírus vai depois. Zelf als deze Que virus detém weggaat, na bobante de salvação. blijf vasthouden aan uw redding. Que detém na Cristo Blijf Jesus. vasthouden aan Que da Jezus busca por Christus. salvação. Blijf uw redding zoeken. Glória a Deus. Glorie tot God. Glória a Deus. Glorie tot O tu God. reino de buscar uma salvação Dat aqui. iedereen zijn redding nu zoekt. Para meio de coronavírus aqui. Door deze coronavirus. Pero busca também ore bai. Maar zoek God ook wanneer deze voorbij is. Busca Deus também ore que bai. Zoek God ook wanneer dit voorbij Não is. busca Deus ore quando tem algum mal to sujeito no cubo. Niet alleen wanneer je iets slecht Maar tegenkomt. busca ele também ore quando tem nada mal to sujeito no Maar cubo. zoek hem ook als alles goed gaat. Pastor, é importante que nós salvação em Cristo Want Jesus. het is belangrijk dat we redding hebben in Jezus Christus. Amém, povo de Deus. Amen, volk van God. Pastor, de como? Waarom zeg In ik dit? Salmo 62, versículo In 1. de boeken van Psalmen 62, Versículo 1. vers 1. Salomão avisa algo tremendo. Salomão avisa algo tremendo. Salomon zei iets geweldig. Cerca de eu sou minha alma está na paz. Tá dentro de minha salvação tá bem. Amen. Amen. Ja, mijn hart keert zich naar God. Mijn redding komt uit zijn hand. Amen. Amen. Tá cerca de eu sou Alleen bij God. minha alma está na paz. Mijn ziel is mijn Porque ziel paz heeft dentro do vrede. coração, irmão. Wil je vrede in uw hart? Irmão, broeders? porque paz dentro do coração. Wil je vrede in uw hart? Me dá bola encontrando, bo. Ik vraag het nogmaals. Porque paz dentro do coração. Wil je vrede in uw hart? Quando nós que paz no Hoeveel coração? van ons willen deze vrede? Mas o coração pode quebrar. Want je hart kan gebroken zijn. O coração tá roupa destruir. Je hart kan helemaal verdrietig zijn. Bombira tá roupa destruir. Je leven, misschien voel je vernietigd. Você sente bombira, tá bem indo bom. Je voelt als je leven niet goed gaat. Você sente mulher abandonar. Je voelt je in de steek gelaten. Você sente moet gewoon serrar. Je voelt je ingesloten. Maar oude te dia. Broeders, vandaag is de dag Como tu moet decidir drasticamente de vida. dat je een dramatische beslissing moet gaan nemen in je leven. Como te quer de mo comfort zone. Dat je blijft in je comfortabele zone. Ou moet buscar bo paz del Senhor. Of je zoekt je vrede in de Heer. Moet buscar bo paz del Senhor. Zoek je vrede in de Heer. Pastor, busca bo paz del Senhor. Want wanneer je vrede zoekt in de Heer, Maar gozo te drentando bo completamente. dan maak je een vreugde Pastor, mee. tudo qual Want como alles tu porta meemaken ne wat hoort je je nu meemaakt, Deus sobre o dabo denche. God zal je ermee helpen. Pastor, di kom. Waarom zeg ik dit? Dat denche mi salvação tabini. Want vanuit Hem komt mijn redding. Dat denche lo boa salvação. Alleen in Hem krijg je je redding. Dat denche so boa salvação romana. Alleen in Hem kan je je De redding hoop é krijgen. importante para bo manter bo salvação in Cristo Het Jesus. is belangrijk dat je je redding vasthoudt in Jezus Christus. Pastor, Jacobo 1 versículo 22. Quelle para mim, irmão. Jacobus 1, vers 22. Amen. Jacobo 1. Jacobus 1, Jacobo 1 versículo 22. 22. Jacobo 1 versículo 22. Jacobus 1, vers 22. Palavra de Deus bisa. Não ganha bolso mês e quer dizer escute a palavra de Deus o suficiente. Mas se é gente que está pondo a mensagem de prática. Amém?
Het woord zegt, maar naar het nieuws moet u niet alleen luisteren. U moet er ook naar handelen. Misleid uzelf niet. Amen. Amen. Romane la pista nos. Het woord zegt ons. No ganha bolso met je escucha palavra suficiente. Misleid uzelf niet en niet alleen luisteren. No escucha a palavra de Deus suficiente. Niet alleen luisteren is genoeg. Ai, bossa aqui tá passa. Weet je wat gebeurt? Lá me escucha a palavra de Deus rato. Laat me naar het woord gaan luisteren. Per mi vida te queda mesmo coisa. Maar mijn leven blijft hetzelfde. Transformação te queda mesmo coisa. Verandering komt niet. Se nós te queda ribuco aqui. Zo blijven wij zo. Nós não queremos transformar. We willen niet veranderd Per worden. basta que nós escucha a palavra de Deus. Maar zolang wij alleen naar het woord luisteren. Porque algo wordt cambiar. Wil je een verandering? Porque algo wordt formar. Wil je dat iets gevormd Porque wordt? wordt transformar. Wil je gevormd Porque worden? toekomst wordt restaurar. Wil je dat alles hersteld Porque wordt? wordt sanar. Wil je genezing Porque ontvangen? toekomst bem bom de bebida. Wil je dat alles goed komt Porque weer? paz de bebida. Wil je een vrede hebben in je Porque leven? algo para Deus fazer algo de Wil je bebida. dat God iets gaat doen in je Que é a leven? palavra de Deus. Neem het woord van Tem que God. ter prática. Zet hem in praktijk. Que é a palavra de Neem Deus. het woord van God. Ah, se precisamente que ela mandava. Doe precies wat het u Se a palavra de Deus pensava. Als het woord u zegt. Obedecer. Gehoorzaam. Obedecer. Gehoorzaam. Se a palavra de Deus Als het pensa. woord zegt. Seja santo. Wees heilig. Seja santo. Wees heilig. Se a palavra de Deus Als het pensa. woord zegt. Oferecer o mês. Offer uzelf. Como sacrifício. Als een ware offer. Oferecer o mês. Offer uzelf. Como Als sacrifício. een offer. Se Deus o pensava. Als God zegt. Ah, este dia. Vandaag is de Para dag. eu repetir converter. Om te berouwen en bekeren. A repetir converter. Berouwen en bekeren. E se Deus perdonava. Zeg tegen God Para vergeven receber mij. perdão de bebida. Om vergevenis te ontvangen. Para de paz de bebida. In uw leven en het vrede. Sim, é perdonar o mês. Leer uzelf te vergeven. Sim, é perdonar o Leer mês. uzelf te vergeven. Estima o inimigo não. Houd van uw vijanden. Estima isso não não te estimado. Houd van degene die niet van u houdt. Estima isso não que bia lurso bobo. Houd van allen die jaloers wordt op u. Não seja egoísta. Wees niet egoïst. Não seja rápido de meu coração. Heb geen haat in uw Não hart. seja jaloezie. Heb geen jaloezie in Maar uw começa a hart. estimar. Maar begin te houden. Laga amor puro de meu coração. Laat de liefde uit uw hart komen. Amém, Roman. Bloeiend. Salvação também. Amen. Want de redding komt Para medo de bom como tá assim. door het goede wat u doet. Salvação também. De redding komt Ora, como se botar confiança em Cristo Jesus. wanneer je vertrouwen legt in Jezus Salvação Christus. também. De redding Ora, komt porque dá focus voor die mundo. wanneer je focus weghaalt van de wereld. Salvação De também. redding komt Ora, porque dá focus voor die problema. wanneer je focus weghaalt van het probleem. Salvação também. Redding komt. Restauração também. Herstelling komt. Sanação também. Genezing komt. Paz também. Vrede komt. Tudo qual como que? Alles wat u nodig Também hebt por meio de Cristo Jesus. komt door middel van Jezus Pero abo tu Christus. que evitar de meu coração. Maar u moet hem uitnodigen in uw Abo hart. tu que evitar de meu casa. U moet hem uitnodigen Porque in paz uw de meu huis. casa. Wilt u de vrede hebben Porque in uw huis? salvação de meu casa. Wilt u de redding hebben in uw Porque huis? restauração de meu casa. Wilt u herstelling Numa hebben in uw abre meu huis? coração. Broeder, stel uw Abre hart meu open. coração. Stel uw hart Não será open. meu coração. Houd uw hart niet Pero dicht. laga Deus pide meu Maar coração. laat dat God in uw Da hart hope komt. é importante. Het is Para belangrijk tu reconhecer que Cristo é meu vida. dat u herkent Jezus in uw leven. Da hope é Het is importante. Que belangrijk você mestre de Cristo dat Jesus. je Jezus nodig hebt. Cristo Jesus. Jezus Da única salvação que não mestre. is de enige redding wat we nodig hebben. Nossa We cabeça. hebben het net gelezen. Den Êxodo 4 versículo 2. In Handelingen 4 versículo 4 12. vers 12. Então pensa. Het zegt, Den Jesus para em salvação. alleen in hem kunt u redding Romana den krijgen. Jesus para em Alleen in salvação. hem kunt u redding Quando para vinden. isso de Je rende. kan redding niet ontvangen door mensen. Não de caminho inglês para inglês e botar em salvação. Niet door van gemeente te veranderen. Romana van gemeente te salvação veranderen. também, né? De redding Ora komt como a da Cristo de bobida. wanneer je Jezus aanneemt in uw Salvação leven. também, De né? redding komt Ora como pode Cristo Jesus bom wanneer delante. je Jezus voor je zet. Salvação também, De né? redding komt Ora como puta é Salvador e bom wanneer delante. je redder, redding. de redding voor je zet. O salvação também, né, De irmão? redding komt Ora como puta fogo sobre salvação sobre Cristo Jesus. wanneer je focus legt op Jezus Irmão, não larga Christus. o rende que está dando salvação. Laat niemand dit weg van je. Larga nos parceiros de salvação do Laat Senhor het Deus. serieus gaan op de redding van de Heer. Mantenemos salvação. Houd uw redding. Tenemos salvação. Houd uw redding Tenemos vast. salvação, irmão. Houd uw redding Não vast. larga ele broeder. que bravo vemos Laat salvação. niemand u breken van uw Se é que redding. perde a salvação, Als deze redding bom mantenemos salvação. wil niet hebben, u houdt vast aan uw redding. Para a salvação chega na abo. Want de redding
redding is tot u gekomen. Dios te amou. God houdt van u. Dios te amou. God houdt van u. Dios quer te amou. God wil van u E houden. te amou hope. En hij houdt zoveel van Cristo u. Jesus o menino hope cerca. Jezus Christus komst is E nabij. quem é te busca? En wie zal die komen Quem é te halen? busca? Wie zal die komen É te halen? busca. Hij zal komen Tu halen. és não puta sua confiança em ti. Allen die hun vertrouwen legden in hem. Quem é te busca? Wie zal die komen É só que halen? predica a palavra de Deus. Degene die het woord prediken. É só que profetizar a palavra de Deus. Degene die het woord É profetiseert. só que terapeutische de palavra de Deus. Degene die de zegening geeft van het woord. É só que gebouw mais grande. Degene die de grootste gebouw É só que heeft. gemeente mais grande. Degene die de grootste gemeente No. heeft. Nee. Não. Nee. Você quer ir me buscar? Weet je wie Jezus komt É só halen? que puta sua confiança em ti. Allen die hun vertrouwen leggen in hem. É só que espera em ti. Allen die op hem verwachten. É só que puta não fé em ti. Allen die het geloof legden in hem. É só que reconhecer. Allen die herkenden Quando te mestre de Cristo Jesus vem na dat vida. ze Jezus nodig hebben É in sem het leven. é também. Voor hun komt hij. Salvação também. Redding komt. Não te vem gebouw mais Niet grande. voor de grote gebouw. Não te vem tocador. Niet voor de beste Não te vem speler. não te vem Niet voor cantador. de beste Não zanger. te um Niet voor predicador. de beste É também predikant. pessoa Maar het komt com muita confiança de único eu. allen die de vertrouwen legden in de enige Zoon van God. Amen. Agora aqui, Nu, não tá hora para se wega. het is geen tijd om grap te maken, Mas tá para buscar cara de boa salvação. maar om de gezicht te zoeken van uw redding. Lá que não vou buscar cara de nossa salvação. Laten we het gezicht gaan zoeken van onze redding. Conta Cristo Jesus. Dat Jezus Christus is. É só que a morrer. Die is gestorven Qual anda depois de 3 dias. en is weer opgestaan na de derde dag. Por meio do Espírito Santo de Door Deus. middel van de Heilige Geest van God. Amen. Nós, como unidade de Deus, Wij als kinderen van God. ora que a palavra chega na abo. Wanneer het woord tot u komt, Não é a palavra de Deus se botar banda. neem het woord niet en zet het aan de kant. Mas lá é a palavra de Deus brota de você. Maar laat het woord gaan broeien in uw innerste. Lá é a palavra de Deus para algo de bebida. Laat het woord wat gaan worden in uw leven. Começa a receber a palavra de Deus. Begint uw woord te gaan lezen. Romana. Broeders, broeders en mannen en zusters. De temporada na aqui na. In deze tijden. Die hoop te stop die keer die crisis op motivo lo qual que está sucedendo. Velen geloven niet meer in Jezus Christus door wat aan de gaande is. Com tristeza de meu coração tem Met visto heel bozo. verdriet in mijn hart moet ik zeggen. E qual que tem que suceder. Dit moest gebeuren. Para o acunda nós te parar. Om te kijken waar staan wij. Para o aconos não nos salvo com nós bater nos fe com nos feta do Senhor. Hoe is onze geloof in God? Nós estamos baleando ainda. Zijn we aan het wankelen nog steeds? Nós estamos mantendo nos firmes duro em Cristo Jesus. Of houden we standvastig in Jezus Christus? Of nós da Bíblia será. Of we doen het woord dicht, de Bijbel dicht. Olha que outro predicar não mas me atender depois. Of laat een andere prediken, want ik hoor het toch straks of later. Dat is importante. Het is belangrijk Para manter a fé. om uw geloof vast te houden. Começa a querer em Cristo Jesus. Begin te geloven in Jezus Christus. Lucas 10 versículo 28. De boeken van Lucas 11, vers 28. Lucas 10 versículo 28 também. Het woord zegt in Lucas 11, vers 28. Jesus respondeu, mais feliz ainda está é um que entende a palavra de Deus e obedecer. Amen. Sim. Weet u, antwoordde Jezus, wie nog gelukkiger zijn? Alle mensen die de woorden van God horen en zich eraan houden. Feliz ainda. Gelukkiger zijn. É um que entende a palavra de Deus. Alle mensen die de woorden van God horen E obedecer. en zich eraan houden.
Orkubo obedecer, man. Wanneer je gehoorzaam. Bota é persona mais feliz que potin. Dan ben je de gelukkigste mens dat er E is. orkubo bota feliz. En wanneer je gelukkig bent, Romana. broeders, Não laat je niet de felicidade verboden. laat niemand dit weg van je laat niemand dit afpakken. Feliz da persona que reconhecer. Gelukkig is de persoon die herkent Que tem Deus estimado. dat er is een God die van je houdt. Que tem Deus op de cruz Calvário. Die een God die op het kruis ging. Que tem Deus como para abo e Een God die stierf voor u en ik. Deus conta palavra que Dus diz. met andere woorden wil ik zeggen. Laat ons trago temor e respeito para nos salvação. Laten we gaan werken met een vrees en het respect op onze redding. Amen. Amen. Laat ons trago temor, man. Laten we gaan werken met het vrees. Como se que tá tudo conosco, nota de Deus foi caminho para não banda. Begin alles weg te halen dat niet van God is en laat ze aan de kant. E como se busca por Deus. En begin de Heere te zoeken. Como se allebei glorificar por Deus de mocas. Begin God te aanbidden en te loven in uw huis. Como se honra Senhor de moca. Begin Hem te eren in uw huis. Como se bestraf ecos malo de moca. Begin al de slechte dingen te bestraffen in uw huis. De bobida. In uw leven. Riba bobida. Op uw leven. Rondom u. Como se busca maneira que costa e. Begin een manier te zoeken met al deze dingen. Baixa cada altar de escuridade abou de nome de Cristo Jesus. Begin alle altaar van duisternis af te breken in de naam van Jezus Christus. Começa a repreender cada ângulo de escuridade e de movida para chamar de abismo. Begin alle engelen van de duisternis te bestraffen en stuur ze naar de put van de hel. Bisa Deus começa a luz e a boca minda. En zeg tegen de Heer, begin mijn pad te verlichten. Começa Deus, laat Deus luz e a boca minda. Laat de Heer uw pad verlichten. Começa a abrir a mente. Begin uw gedachten te openen. Abre o coração. Open uw hart. Dá-me sabedoria. Dat Hij u de wijsheid geeft. Dá-me o compreendimento. Dat Hij u de begrip geeft. Para você conhecer a palavra de Deus. Zodat u kan weten het woord van God. Para você aqui com a significação de palavra de Deus. Om te weten wat de betekenis van het woord van God is. Romana salvação chega para tu render. Broeders en zussen, de redding is gekomen voor ieder persoon. A compreender que com a significação de essa nação aqui. Maar velen hebben niet begrepen wat de betekenis is van deze redding. Se você sabe que a significação de palavra de Deus aqui, of de salvação. Als je alleen maar weet wat de betekenis is van deze woord of uw redding. Romana, você tem duro na palavra de Deus of na salvação aqui. Broeders, dan houd je stevig vast aan het woord en uw redding. Pastor, denk een boek que tem a Bijbel aqui. Want in deze boek dat Bijbel genoemd wordt, die kan je brengen tot de redding. Amen. Amen. Com outra palavra de Bíblia, para mim Met andere woorden ga ik zeggen voordat ik ga sluiten. Laten we duro na Cristo Jesus. Laten we stevig vasthouden aan Jezus Christus. Laten we proclamar e declarar a palavra de Deus todo dia para nos vida. Laten we proclameren en beleiden iedere dag het woord over onze leven. Laten we começar a encarar dia e orar a Deus Todo-Poderoso. Laten we onze knieën gaan buigen en bidden tot de Almachtige God. Laten we começar zijn naam como deve ser. Laten we zijn naam gaan verhogen hoe het behoort. Laten we começar a glorificar zijn naam como deve ser. Laten we zijn naam gaan eren hoe het hoort. Cristo Jesus vindo te hoop cerca. Jezus Christus komst is dichtbij. Cerca de llegar. Uw redding is dichtbij. Romana, vos salvação está cerca de llegar, Roman. Broeders en zussen, uw redding is dichtbij. Nada mais, not meeste zoals demais ongeveer te llegar. Er is niet meer, zoveel meer dat moet gaan gebeuren voordat Jezus komt. Tudo qual começa zoals de? Alles dat gebeurd moest. Dat bezig zoals de llegar. Het is al aan de gaande. Om te komen. Dat Jezus komt. Maar wat moet u gaan doen? Busca a salvação em Cristo Jesus. Zoek uw redding in Jezus Christus. Alleen in Hem kan u redding ontvangen. Er is geen naam op de wereld die gegeven is aan mensen die ons kan redden.
Dat in Christus nos põe salvação. Alleen in Jezus Christus kunnen we die redding ontvangen. Romana Deus benjamos ricamente. Broeders, God zegen jullie rijkelijk. Então privilégio me por predicar bosse é salvação aqui. Het is bevoorbereid dat ik deze woord kan brengen over de redding. Pastor, het is importante, Romana. Want het is belangrijk, broeders, dat we vasthouden aan onze redding. Je moet passar de hoop ikos. Ondanks dat je heel veel dingen meemaakt. Tene duro. Houd vast. No laga los. Laat niet los. Tene duro. Houd vast. No laga los. Laat niet los. Tene duro. Houd vast. E no laga los. En laat niet los. Na salvação. Van uw redding. Você salvação é hoop importante. Want uw redding is belangrijk. Você salvação é importante. Uw redding is belangrijk. Amen. Amen. Glorie Christus. Glorie tot de Heer Jezus Christus. Halleluja. Turcos, man. Alles, broeders en zusters. Kubo mester de mobida. Dat je nodig hebt in uw leven. Pidi Senhor Dios. Vraag het aan de Heere God. No busca Senhor Dios. Zoek God. Niet alleen. Omdat je iets nodig hebt. Maar busca colocou algo eta. Maar zoek hem voor wie hij is. Busca Senhor lo passou eta. Zoek hem omdat hij is het. Passou sempre eta. Hij zal altijd zijn. En hij zal ik ben. Want hij is de God van gisteren, vandaag en voor eeuwigheid. Hij is niet veranderd. Hij is niet veranderd. Wij op deze wereld kan veranderen. Maar God verandert nooit. Onze liefde kan veranderen voor elkaar. Maar Gods liefde voor ons, dat verandert nooit. Pero kosi. Maar één ding. Pero kosi. Eén ding. Pero kosi. Eén ding. Eta odia. Hij haat. Escuridad. De duisternis. Eta odia. Hij haat. Maldad. Slechtigheid. Que me sibotie. Als je dat hebt. Bezig en je bent mee bezig. Começa a descer de mobida. Begin het weg te halen uit je leven. E começa a buscar Senhor com coração sincero. En begin God aan te zoeken met een rechtvaardige hart. Zo kan je redden ontvangen in hem. Amen. Amen. God zegen jullie rijkelijk. Nogmaals, God zegen jullie rijkelijk. Nu dat jullie weten. Ik ben vandaag jarig. Ik ben vandaag 17 jaar. En ik bedank de Heer dat ik 17. Amen. Amen. Gloria a Dios. God zegen jullie rijkelijk. Quiere que bendición y paz del Señor. En blijf met de zegening van de Heer. En nog tot andere keer. Maar voordat we gaan sluiten, gaan we samen met z'n allen Happy Birthday voor hem zingen. Prijs de Heer voor dat. Cante. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless him. Amen, amen. May the good Lord bless him. May the good Lord, may the good Lord, may the good Lord bless you. Amen, amen. Hoera. God zegen hem met heel veel meer jaren. Amen. Amen, amen. Oud in het vlees misschien, maar jong in het geest. Amen, amen. Prijs de Heer. Gloria a Dios. Dank hem voor mijn man en voor allen die hem heeft gefeliciteerd. God zegen jullie rijkelijk. Amen. Deus me rijkamente danke para felicitatie aan de naam van ons Senhor. Cristo. Prijs de Heer. Halleluja. Quero que bendição e paz do Senhor. Blijf met de zegen. E te outro dia, de mesma hora, tot andere keertje, op dezelfde tijd.